is een apart struitje. Het loopt hier door aan de grens met Walbeck. We zien dus een Arsen. En dit is een huis wat, je kunt zeggen van het verdient niet de schoonheidsprijs, maar het heeft iets kastielerigs. Wederwoend liet me ook vrij duidelijk. Maar zien die mensen zo trots op hun plekje dat ze een soort van een luchtfoto, denk met een drone gemaakt, aan de strootkant als een soort van visitekeertje, uithangbord neerzetten. Ja, dan ben ik natuurlijk alweer direct beneden. Platteland, hè, achter hem is kermis. Oh, kijk. Is het nog... het is nog ochtend. Goedemorgen. Hallo? Oeh! Oeh! Niet schrikken. Sylvia? Ja, dat is nu wel duidelijk, ja. Ja, nou ja. Ik ben niet Leo. Ja, het had Leontien kunnen zijn. Okay. Afgekort op Leo. Okay. Mag ik me even voorstellen? Hallo, Sylvia. Bas van der Zwaan. Ja. L1, programma onderweg. Oké. Kunnen jullie dat ontvangen in het buitengebied? De regionale wij hebben Limburgse helemaal zaak? geen televisie. Oh, jullie hebben geen televisie? Nee. Oh, dat vind ik wel apart. Nou, ja, we kijken alles op internet terug. We hebben Oké. net Expeditie Robinson gekeken, dus we kijken wel televisie, maar niet, Hallo. maar niet live. Is dat Leo? Ja. Oh, we hebben ze gewoon allebei. 2 voor de prijs van 1. Je zag het bordje voor staan, Leo en Sylvia. Nou ja, hi. Bas van der Zwaan, L1, programma onderweg. Ja? Nou ja, jullie hebben geen tv, vertelt Sylvia. Ja. Is wel, niet op het een of ander, maar Expeditie Robinson, dat kijken jullie dus. Ja, in Boer zoekt vrouw en, Oh, kijk. en dan allemaal Oké. dingetjes. Nou, wat wij doen, wij rijden à l'improvise, rijden wij door de hele provincie Limburg. En als wij ergens een trigger zien, wij zijn trouwens dol op doodlopende straatjes. Ja. Daar kom je vaak leuke mensen tegen. Dan, als wij een trigger zien, dan gaan wij daarop af, proberen we een gesprek aan te knopen. We zenden niets uit wat mensen niet willen. Ja. Maar ik ben wel benieuwd waarom jullie niet alleen Sylvia en Leo aan de straatkant zetten, maar ook een luchtfoto van... Een luchtfoto van het huis. Alsof het een soort van... Zijn jullie er zo trots op? Of, Nou, ja, dat wel, ja. Wat is de gedachte erachter? Nou, wij wonen hier 1,5 jaar. En toen woonden we hier al een tijdje. En toen zei iemand, ja, moeten jullie niet het verkoopbord aan het begin van de weg weghalen? Dus daar stond daar, in het begin van de weg bij dat café, stond er een bordje te koop. Dat was dus waar nu Leo en Sylvia staat. Daar stond te koop. En een foto van dat huis. Want dit huis stond al heel lang te koop. Oké. Dus toen reed ik daar langs. Toen dacht ik, hé, hier staat dat bord. Dat had ik nog nooit gezien. Dus ik heb dat eruit getrokken. En dan lagen we hier neer. Ik denk, nou, het is ook wel leuk om daar gewoon een naambordje van te maken. Zo van, want het zag er wel heel erg mooi uit, vond ik. Dus ja, dat hebben we daar zo neergezet. En ja... Gewoon wiet afgeplakt, Ja. namen erop geschreven en dan denken van nou, dan Wordt weet weggehaald, iedereen in de dan buurt moeten we meteen hoe we ermee, heten. zeg maar. Ja. Maar inderdaad, de namen, dat iedereen weet inderdaad hoe we Ja. heten, dat is het voordeel. Meestal En de rest stel je moet het leren, voor- van, hoe heet die nou ook alweer? Ja. Meestal stel je voor en dan gaat het even zo. Ik weet nou dan niet hoe jij heet bijvoorbeeld. Weet je? Ja. En bij ons weet iedereen het. Ja. Ja. Ja, Dus ja. wij waren zo brutaal om Ja. achterom te komen. Ja. Hier zeggen ze wel eens, platteland achter hem is kermis. Dus hier gaat iedereen achterom. Hoe zijn jullie dat gewend? Want jullie zijn niet echt... Wij wonen hier 1,5 jaar. Wij komen uit Zuid-Holland. Zoetermeer het laatste. Ja. Zoetermeer? Ja. Ja. Oh, als je dan toch spreekt over contrasten. Ja. Zoetermeer is echt enorm urban en dichtgebouwd en forense stad. Weliswaar zit je ook zo in de polder. Ja, ik kom eigenlijk uit het Boskoop, maar we wonen maar een jaar of 4 of zo in Zoetermeer, denk ik. Ja. Het was ook helemaal niet het plan waar weg te gaan, maar ja, het verandert dat. Hè? Ja, hoe kom je dan hier terecht? Sylvia. Nou ja, wij zochten een huis om op te knappen. En ja, dit huis dat moest opgeknapt worden. En ja, we zochten ook een huis waar we de paarden mee konden nemen. En ja, dat kan hier.
Dus nou ja, daar zijn we hard mee bezig. Ik vind het huis het heeft iets kastelerigs. ja. Niet heel veel, maar... Je kan het mooi of lelijk vinden. Het is, ik weet het zelf ook niet wat ik ervan vind. Hè? Of ik het nou mooi vind of kitsch vind of wat dan ook. Maar het is wel een apart huis. Ik vind het te gek, juist vanwege die reden. Het is net even anders dan... Ja. Weten jullie wat de gedachte erachter was? Het is een café geweest en dat trekt dan natuurlijk. Want deze hele straat schijnt allemaal cafés geweest te zijn. Dat huis daar ook en dat nieuwe huis daar hebben ook een soort café gestaan. Wat herbouwd, wat hebben ze nieuw gebouwd. Ja. Het is waarschijnlijk te maken met de grensovergang met Duitsers, maar hoe dat precies zit. Nou ja, ik kom hier zelf uit de buurt en dat wist ik dus al niet. Nee. Ik weet wel dat hier, daar zijn we net langs gereden, bij Basten. Heel begin heb je café Basten. Dat is geloof ik alleen op zondagen is daar nog. Zondagmiddag nog, ja. Maar dit is dus een café geweest. Ja, dat gedeelte daar met die kantelen zo gezegd. En ja, dat huis hiernaast, de eik, je ziet ook nog café staan volgens mij op de gevel, want bij ons was het heel vaag. En ja, er schijnt dus verderop nog meer cafés. Ik geloof dat er al 5, 6, 7 cafés hebben gezeten in de straat. Zie je er nog iets van, binnen? Nee. Binnen niet, buiten zie je nog wel hier iets. Je ziet, als je goed kijkt, kan je zien een café-winkel heel vaag staan op de bovenkant onder die kantelen. Echt waar? Ja, misschien, maar... Café, winkel? Ja, het is heel vaag hoor. Dit is wel echt een... Het is een oase, hè? Ja, nou ja, wij komen uit het westen. Wij wisten niet wat we zagen, dat je zo ook kan wonen. Als je daar goed kijkt, zie je eerst winkel, Oh, dan café. Maar dan aan de voorkant staat ook nog wat, maar dat kan er niet uitkomen. Dus Ja, winkel, café, ja, inderdaad. Wat grappig. Ja, het is nou gewoon een woonkamer. Maar daar staan tegenwoordig bomen voor, dus als je hier langskomt, dan zie je dat niet, hè? Ja, die bomen hier zullen ook gewoon gemiddeld met 30, 40, 50 jaar oud zijn. Dus ik denk dat ze vroeger heel anders uitgezien hebben. Ja. Dus, waarschijnlijk is er veel minder bos geweest. Hey, en is dat het milieu of zelfvoorzienend zijn? Wat is belangrijk voor jullie? Ja, we wouden zonnepanelen en dat is iets meer geworden dan we dachten. Nou ja, we waren op een gegeven moment een online veiling en dan kon je bieden, maar dat was alleen op 50 stuks. En dat was dan een stuk goedkoper dan dat je de 25 neer liet leggen. En ik was de schuur al aan het bouwen. En toen bleek dat het niet paste, dus moest ik het dak weer half afbreken om het dak groter te maken, dat die panelen erop konden. Dus ik heb er 48 op gekregen, ik heb er 2 reserves nog staan. Dat is 50 keer niet mooi kwijt. Jij bouwt zelf een schuur? Ja, en de zonnepanelen erop, de ontwormen ergens gekocht. En, 2 rechterhanden? Ja. Of is het je vak? Nee, ja, gewoon, ik ken alles. Ja, hij kent alles? Ja? Hij kan alles. En als hij niet kan, leer ik het wel. Snel. Wat zijn ogen zien, kunnen zijn handen maken. Ja. Hey, en nou is het een gewone doordeweekse vrijdag. En jullie zijn allebei gewoon thuis. Ja. Vakantie. Nee, we zijn een soort vervroegd pensioen gegaan. Want daarom, we hadden die plannen ook om dit pas over zoveel jaar te doen. Maar ja, we hebben alles bij elkaar gelegd en gekeken financieel een plaatje. En dat kan. We hebben lekker goedkoop. Het huis wat we daar verkochten konden we hier dit afbetalen met geld over. En, energie krijgen we alleen terug op het moment. We hebben wel wat geïnvesteerd natuurlijk. Maar, stoken op hout nog zolang het mag. Ja, inderdaad. Maar mag ik vragen hoe oud jullie zijn? 58. Ja, zij is 57, ik 58. Oké. Dus jullie hebben gewoon gepuzzeld? Ja, en lekker zuinig leven en dan... We gaan nooit uit eten, we gaan niet op vakantie. Nou ja, het enige wat veel kost is het paarden dan, maar we leven gewoon heel erg basic. Ja, heel simpel. En we zijn gewoon de hele dag aan het klussen en ik ben de tuinman. En hij is de klusser, hij heeft daar net een schoorsteen weggehaald. Gisteren hebben we de puinbak opgehaald van 6 kuub. En, die hebben we gisteren gevuld en die is opgehaald. En, muur uitgebroken binnen en zo, ja, dan krijg je natuurlijk nog alles tweehandspullen van Marktplaats. En zo proberen we dat zo te leven. En
Nou ja, en lekker met die paarden bezig zijn. Hij heeft van de zomer leren paardrijden. Dat kon hij nog niet, maar nu rijdt hij bijna beter dan ik, terwijl ik het hele leven al doe. En hoe lang hebben jullie al paarden dan? Nou, deze heb ik al 10 jaar en die andere sinds we hier wonen. En waarom heb jij dan besloten om uiteindelijk toch nog te gaan rijden? Omdat je nu Nou, vanaf af en je toe eens mee eigen... te gaan met haar en het gaat hier makkelijk. En, ja, je hebt er 2, want ja, een paard gaat niet alleen, dan moet een kuddebeest is het. Dus, ja. Gewoon geprobeerd en ja, ik ben nog een keer 6, 7 afgevallen. Het gaat nu beter. Oké. Oké. En dit? Ja, als voor visite krijgen, dan kleinkinderen en zo. Hebben jullie ook al? Kleinkinderen? Ik wel. Hij wel. Ja. Wij kennen elkaar nog niet zo erg lang. Jaartje 5, 6. Nou, Ja. ja. Maar dan, ja, als je dan... Want in principe, als ik dat zo hoor, zou dit dus de laatste plek moeten zijn. Nee hoor, we hebben hierna ook nog een andere plannen. Ja. Vertel. Nou, ik weet niet, weet je, dat kan alles wel op het lood gaan leggen. Maar, Nee, dat is gewoon, ja, de paarden op een gegeven moment, als de je paarden ouder klaar wordt, zijn? dan houdt het een keer op paardrijden. Want dan wil je er niet afvallen, want dan breek je wat. En over een jaar of 10 zijn deze ook al te oud. En ja, je zal misschien nog eens een keer wat anders kopen, maar dat houdt een keer op. Ja. En dan is het terrein wel erg groot, dat hoor je van de mensen hier ook best wel veel bijhouden. En dan heb je misschien wel het plan om weer te gaan verhuizen. En kleiner. En dan, dan zeg maar, het idee met een campertje misschien rondtrekken. En, Ins blauwe hinein. ja. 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 Wat de meeste mensen met hun pensioen gaan doen, hè, met een camper door Europa trekken, dat hebben wij als plan hierna. Gewoon als we klaar zijn met de paarden en als we hier klaar zijn. En je weet niet of dat gaat gebeuren, want dat plan is nog niet zo lang natuurlijk. Maar, Nee. En dan zou je dus inderdaad dit verkopen. Je koopt een campertje en je blijft zuinig leven. en een klein Ja. huisje. En, ja, het kan allemaal. ja, Leuk hoor. ja. Ja, nou heel apart. Ja, het is ook heel apart en leuk. Ja, nee, maar het zijn wel stappen die je neemt. Ja. En ja, dan moet je toch wel... je moet er lef voor hebben. Ja.